In Nederland zijn nu ongeveer 250.000 dementiepatiënten. Door de groeiende vergrijzing neemt dit aantal snel toe. Naar verwachting is het aantal dementiepatiënten in 2040 een 500.000. Tenminste, als we niets ondernemen. Nationaal en internationaal wordt er veel onderzoek gedaan naar genezing. Maar wat gebeurt er zoal op dit moment in de dagelijkse zorg van mensen met dementie? Naast grote instellingen die zorgen voor mensen met dementie, zijn er ook kleinschalige initiatieven. Jan ging een kijkje nemen bij Atelier de Tuinkamer, hier in Oorschot. Het is een kleinschalige organisatie die mensen met dementie een zinvolle dagbesteding biedt. Jan sprak met de bevlogen eigenaresse Saskia T. Waar komt bij jou de passie vandaan om dit te gaan doen? Zomaar uit de lucht vallen? Nou nee, ik hou me nu denk ik een jaar of 13, 14 bezig met ouderen. Ik ben daar aanvankelijk ingerold. Toen ben ik activiteitenbegeleider geworden en diploma SPW ook gehaald. En ik werkte dus in een zorginstelling en iedere keer zijn daar veranderingen aan de orde geweest. En dusdanige veranderingen op een gegeven moment dat ik dacht van nou, ik kan hier eigenlijk niet me in vinden in wat hier allemaal gebeurt en hoe of er over de mensen dingen beslist worden en... Nou, dat zet je aan het denken en met dat wij hier in Oorschot op zoek gingen naar een huis vonden waar de geschikte ruimte achter zat om voor mezelf te gaan beginnen en een dagbesteding te gaan bieden aan deze doelgroep die, nou ja, vooral ook met dus dat respect voor de ouderen en het met mensen praten enzovoort en niet over mensen, dat ik dat kon gaan realiseren. Toen is het balletje aan het rollen gegaan. Cursussen gevolgd bij de Kamer van Koophandel om ondernemer te worden, want dat is een hele andere tak van sport. Maar ja, hier ligt inderdaad mijn hart. Dat is gegroeid door de jaren heen. Als kleinschaligheid nou goed blijkt te werken, waarom zijn dan er nog van die grote zorginstellingen? En barst het niet van de kleine tuinkamers in heel Nederland? Nou ja, er zijn meerdere redenen aan. Dat een grote zorginstelling, daar zitten natuurlijk zoveel meer kosten aan... onderhoud van het gebouw en het schoonmaken ervan en allerhande administratie bijhouden. Daar een heel groot punt van. Allemaal kantoortjes moeten er worden gebouwd, er steeds meer. Wij kunnen zo het geld wat mensen, want mensen komen veel met een persoonsgebonden budget waaruit ze dat financieren, dat komt nu rechtstreeks ten goede aan onze bezoeker. En als je een zorg in natura verhaal hebt, wat dus het tegenovergesteld is van persoonsgebonden budget, dan moeten daar heel veel andere kosten ook van betaald worden. Dus een zorginstelling kan geen dagbesteding bieden zoals Atelier de Tuinkamer dat doet. Dus het moet van eigen initiatief uitgaan om zoiets op te zetten, wat ook heel veel doorzettingsvermogen vraagt. Want het is een, niet zo van, oh, dat begin je zomaar. Dus je moet er echt wel... heel erg volhardend mee bezig gaan. En het vergt heel veel inspanning om het zo te bieden zoals wij dat doen. Ik lees een aantal kernwaarden. Respect, kleinschaligheid, kwaliteit, passie, vraag gestuurd. Kun je van die kernwaarden dan eens even een beetje aangeven hoe je dat probeert vorm te geven per dag? We hebben elke dag een programma, wat tot en met de lunch elke dag ook hetzelfde is. En daarna hebben we in de middag verschillende activiteiten per dag. Dus bijvoorbeeld is op maandag de geheugentrainingsmiddag. Als je dat eventjes uitlicht, die geheugentrainingsmiddag, dan zitten daar 8 bezoekers, allemaal met geheugenproblematiek, dus veelal een vorm van dementie. Die 8 bezoekers, dat zijn individuen. En wij zoomen echt in op de individuen, wat hun belangstelling heeft. Ook natuurlijk de fase van dementie waarin ze zitten. En per persoon maken wij de activiteit zodanig dat het bij elke persoon zijn doelen aansluit. Dus heel individueel gericht. En dat vraaggericht, dat komt dan naar voren dat je gebruik maakt van het leven van de bezoeker. Dus je haalt uit leven zoals diegene heeft gehad, nog heeft. Onderwerpen die hem aan zouden kunnen spreken. En die gebruiken wij weer in die geheugentraining. En zo is het eigenlijk met elke dag. Dat we echt de personen voor ons zien. En dan denken, oh, we gaan die activiteit doen. Omdat dat zo en zo aansluit bij die bezoekers. Dan zit er voor die persoon dit in, voor die persoon dat in. Dus daarmee heb je ook eigenlijk een beetje kwaliteit wat we leveren. De persoon.
persoonlijke aanpak en het ook heel serieus omgaan met de doelen die wij voor de bezoekers stellen. En ook de doelen die in die activiteiten zitten, die dus aan kunnen sluiten bij de behoeften van de bezoeker. Nederlanders zijn een volkje van regelen. Ook qua zorg voor mensen met dementie is veel goed georganiseerd. Het is soms een behoorlijke weg om een passende vorm te vinden. Dus is er vaak een heel traject te gaan. Van huisarts naar specialist, van zorgcoördinator tot en met verzekering. Voor de mensen die dagelijks met dementerende ouderen werken, gaat het niet om officiële medische termen, maar om het geven van aandacht en bieden van activiteiten die passen bij elke individuele mens. Laat ik bij het begin beginnen. Iemand die krijgt wat te maken met geheugenproblematiek, die komt bij de huisarts. De huisarts die doet dan een testje, die constateert hier is iets loos met het geheugen. Dan word je doorgestuurd naar de geheugenpolie in het ziekenhuis, waarover een geriater eigenlijk aanspreekpunt is. Er worden allerhande onderzoeken gedaan, dan wordt er een vorm van dementie vastgesteld en dan wordt er een plan gemaakt, hoe gaan we met deze persoon verder. Dan komt er een zorgtrajectbegeleider bij iemand thuis en die zorgtrajectbegeleider die gaat kijken, wat kan ik voor deze persoon of met zijn echtgenoot, familie, wat kan ik voor hun gaan betekenen. En een geriater schrijft bij geheugenproblematiek sowieso het gaan naar dagbesteding voor, enkele dagen per week. En mensen oriënteren zich dan, dus die gaan kijken bijvoorbeeld op een zorgboerderij of in de plaatselijke zorginstelling. En kunnen het soms dan niet vinden bij die instellingen. En dan zegt de zorgtrajectbegeleider, nou, ik heb er nog wel eentje. En dat is dan Atelier de Tuinkamer, want ja, die is enig in zijn soort, niet zo algemeen bekend als de zorginstelling en de zorgboerderij. Daarna komen mensen dan hier kijken, komen een kopje koffie een keer meedrinken of eens een dagje meelopen. En als ze dan besluiten van, nou, ik wil het wel gaan proberen bij Atelier de Tuinkamer, dan kom ik bij de mensen thuis en ga een uitgebreide intake doen. En in die intake, waar ook vragen over hoe is het leven geweest, wat hebt u allemaal gedaan, welke interesses, hobby's of welke dingen hebt u meegemaakt. Dan komen wij tot een activiteitenplan en dan gaan we kijken op welke dagen past deze persoon het beste. Dus dat is ook al heel individueel gericht. En er worden de doelen gesteld, want dat was eigenlijk je vraag, hè? Ja. Komen die mensen met een doel? Maar wij formuleren dan doelen en subdoelen. En dan gaan we kijken bij welke activiteiten we aan die doelen tegemoet kunnen komen. Het is in elk geval een wetenschappelijk bewezen doel dat mensen met een vorm van dementie langer op hun niveau blijven waar ze hier binnenkomen. Als ze geprikkeld worden, gestimuleerd worden, geactiveerd worden en in elk geval bezig zijn met hun hersenen. Met betrokkenheid werken en verantwoordelijkheid kunnen dragen voor een goede dagbesteding vraagt belangrijk meer dan droge kennis van zaken. Doen waar je goed in bent en wat je het liefste doet, staat ver vooraan op het verlanglijstje van de zorgende ondernemer Saskia T. Werken vanuit het hart is haar stelling. Dan ontstaat er de juiste betrokkenheid bij de bezoekers. En daarin neemt ze elke dag het voortouw bij vaste krachten en een hele club vrijwilligers. Ik heb ongeveer 25 vrijwilligers die ons ondersteunen bij allerhande activiteiten. Doordat ik die vrijwilligers heb, kunnen ook meerdere activiteiten naast elkaar lopen. Ik was al begonnen over de individuele manier van aanpak die we hier hebben. Iemand kan gaan wandelen, een groepje kan gaan jokeren en tegelijkertijd worden door een paar mensen geschilderd. Dat loopt allemaal naast elkaar. Behalve die vrijwilligers heb ik ook twee werknemers en ikzelf ben ook gewoon uitvoerend ook aan het werk. Het is een hele club. Hoeveel mensen heb je hier dan per week ongeveer aan ouderen? We hebben ongeveer 20 bezoekers per week, maar die komen bijna allemaal, ik geloof op twee mensen na, meerdere dagen per week. Dus per dag zitten er 8 oudere bezoekers. Heb je dus letterlijk je handen aan vol of niet? Handen en voeten. En hoofd en hart. Ja. Dat hart blijkt toch wel een heel erg belangrijk criterium voor jou. Hoe draag je dat uit naar de vrijwilligers? Ja, de betrokkenheid, dat is inderdaad heel belangrijk. Vrijwilligers die komen hier, de meeste heb ik gewoon dat ze zelf contact hebben opgenomen met Atelier de Tuinkamer, van kan ik iets voor je betekenen. En met die vrijwilligers hou ik ook een intakegesprek van waar liggen je kwaliteiten en
Hoe denk je dat die hier tot zijn recht kunnen komen? En dat is ook het enige wat vrijwilligers hier doen, waar ze goed in zijn en wat ze fijn vinden om te doen. Dat doen ze met één of meerdere bezoekers. En ze hoeven hier zeg maar niet te poetsen of de afwas te doen. Ze doen echt alleen wat ze prettig vinden om te doen. En dat ontstaat er ook een betrokkenheid naar die bezoekers weer. En verder, ze deden in elk geval mee in alle feestelijkheden van Atelier de Tuinkamer. En ook een kerstpakket, een paasgeschenkje en alle andere feestelijkheden die we hebben. En we hebben eens per jaar een speciale vrijwilligersdag, waarin ze helemaal in het zonnetje worden gezet. En dat zit je hier allemaal te vertellen als een soortement van mater familias, de moeder van de hele familie. Beleef je het zo ook? Jawel, ja. Alleen al voor wat betreft mijn betrokkenheid en ook mijn verantwoordelijkheid daarin. En ook naar de vrijwilligers toe en medewerkers. Ja, dat je inderdaad een soort boegbeeld bent voor het hele gebeuren. En ik heb het heel erg in mijn hoofd zitten altijd van, oh ja, het zou zo moeten kunnen. Of misschien kunnen we dit of dat ook nog. En ik denk dat deels ook mijn enthousiasme ook, dat ik dat wel over kan brengen dan op hun. Dementie is nu nog een ziekte die niet te genezen is. Maar onderzoek staat niet stil. Stabilisering is op dit moment een belangrijk element om mensen met dementie zo lang mogelijk te behoeden voor achteruitgang. Dus gaat het komende week over de technieken en methoden die men bij Atelier de Tuinkamer biedt, het welzijn van de gasten en communicatie met familie. Volgende week bij Zomaar Zondag.